De N381 van Drachten naar de Drentse grens en de dik van Dokkum naar Burgum zorg je voor de meeste oerlijst. Beide dieken worden in kwatten oorpakt en de provincie zal dan ook rekken houden met de loodsoerlijst. Op oren plakken wil de provincie er verder onderzoek naar doen. In principe beginnen we altijd, als er een loodsprobleem is, maar we stil asfalt op de dik lezen. Dat maakt het nogal een verschil. Nou, als dat net hielendal werkt, dan zit een loodswoon te tinken of een scherm. En als dat net hielendal werkt, dan kan de wente nog isoleerd worden. Een van de plakken die te volle leven is Skene Gautum. En dat vernuven de bewoners van het dorp niet. En het is vooral de spitstijd natuurlijk, dat van Javazon tot kwartier uur 8 en dan 4 uur begint het weer tot 6 uur. Zeg maar. En dan is het echt verschrikkelijk veel herrie. Toch is het voor een soort mensen heel gewoon, al dat lawaai. Daar ben wij om gewend. En hebben we de ramen altijd dicht. Dus wat dat betreft hebben we er net zo volle last van. Maar je houdt er dus wel echt rekken mee? Wij houden er wel wat rekken mee als we ervoor wel de raam dicht hebben. Want dan heb je wel echt last in huis. De wettelijke norm is 64 decibel. Maar als je lange tijd bleedstelt worden om 55 dB, dan kan dat al skeerlijk wezen. Daarom wil de deputaire Modesteert nog wel een discussie vieren of de Frieske norm nog strenger wezen moet. Van der Meer meet zelfs hoe volle leven er vast in door is. Nou, de top decibels die je nou jou is 92 decibel en gemiddeld 70 decibel. Schrik je jou ervan? Ja, daar schrik je dan wel een beetje van. Willen jou weten hoe volle leven er bij jouw huis is? Dat is waarom te vinden op de website van de provincie.